Het Glazen Huisje Report wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven. Het is dag 2 van het Glazen Huisje. Het is iets te vroeg en het is iets te slecht weer. Gisteren waren we er ook al de hele dag en gisteravond gebeurde er ook nog heel veel. Tot aan een van de DJ's die een weddenschap verloor. We staan nu bij de Rabobank en de eerste storting die is net gedaan. Volgens mij komen ze zo naar buiten. Gaan we eens eventjes vragen hoeveel ze nou eigenlijk gestort hebben. En, wat is het bedrag? Wat is de eerste storting geworden? €2900 en €1,71. Wauw, dat is echt best wel heel veel. Dat is heel veel, inderdaad, ja. Ja. Zijn we daar tevreden mee? Nou, het kan toch altijd nog beter, denk ik, Apeldoorn. Dus, of niet? Dat denk ik ook. U kunt namelijk ook nog storten. Het stortingsnummer staat hieronder, het rekeningnummer. Maar u kunt natuurlijk ook gewoon eventjes langskomen aan de Deventerstraat bij het Glazen Huisje. En dan kunt u het persoonlijk overhandigen en dan kunt u zelfs nog even een plaatje aanvragen. Dus kom snel langs. Ik zit naast de singer-songwriter van Apeldoorn, Wim de Vries. Dat vind jij. Dat zeg ik en dat vind ik ook. Nou, ik zing en ik schrijf liedjes, dat wel. Ja, dan ben jij de singer-songwriter van Apeldoorn. Ja, maar ik zing eigenlijk nooit in mijn eentje. Nee, oké. Okay. Dat is moeilijk. Maar goed, Wim, jij hebt een lied geschreven, hè, voor het Glazen Huisje. Ja, dat is op zich een hele eer. Ik werd gevraagd door André Morris van, wil jij wat schrijven? En daar heb ik gezegd, ik wil, maar ik weet niet of ik het kan. Dus ik heb gewoon wat geprobeerd. Maar jij kunt toch heel goed schrijven, maar jij schrijft toch heel veel nummers, Wim? Ja, op zich wel. Alleen... Vond je dit een moeilijk onderwerp om over te schrijven? Nee. Want natuurlijk is het een lastig onderwerp, wat betreft het onderwerp zelf. Maar ik had wel gelijk al in mijn hoofd, het moet qua tijd van het jaar, mag het best wat sfeervol zijn en mag het best wat rustiger zijn. Het hoeft ook geen hit te zijn, het moet gewoon een boodschap zijn of een verhaal. Dus dat maakte het voor mij wat makkelijker en dat zit een beetje in mijn comfortzone. En nou hopen dat hij dus over de toonbank gaat, hè? Ja, nou hij is officieel vandaag ook echt gereleased. Dus dat hij bij iTunes en via alle legal downloads gewoon te downloaden is. Volgens mij gewoon voor 99 cent. Maar dat in ieder geval vele keren 99 cent is ook geld. En hij wordt hier verkocht, heb ik begrepen, gewoon als een fysieke single. Dus dat je echt een hoesje met een cd'tje hebt. En ja, we zijn zo flexibel als ik weet niet hoe, dus we kunnen allerlei dingen doen. En op de hele korte termijn organiseren als het nodig is. Geweldig, zeg. Hoe heet het liedje eigenlijk? Geen idee, wou je zeggen. Dit mag nooit meer. Ja, dat is wel eens een beetje een vergissing. Dat hij staat op YouTube onder de titel Dat mag nooit meer. Maar het is dus gewoon officieel Dit mag nooit meer. En dat is eigenlijk de eerste regel van het refrein. Dit mag toch nooit meer ergens nog gebeuren. Wij moeten samen zorgen dat het stopt. Super, dus iedereen kan gewoon even googlen. En dan kun je het nummer luisteren, is dat zo? Ja, hij is sowieso op YouTube te vinden, maar ook op de site, op Facebook van het Glazen Huisje en op de site van het Glazen Huisje en vast al te vinden. Nou, ik zou zeggen Wim, doe jij nog even een oproep aan alle Apeldoorners, Apeldoorn en omgeving om hier naartoe te komen, wat ze dan moeten doen. Ja, dat vind ik sowieso, dat mocht u zin hebben en tijd hebben, kom gewoon even langs. Het is voor de mensen die dit allemaal organiseren ontzettend leuk. Dat er elke keer weer publiek voorbij komt lopen en even blijft staan. Je hoeft echt geen uur te kijken, maar even bijkomen en even eventueel zelfs wat in een busje doen of een cd'tje kopen. Maar laat in ieder geval even je gezicht zien. Dat is leuk voor hier en leuk voor alle mensen die het organiseren. Niks meer aan toe te voegen. Wim, bedankt en succes met alles. Zo, ik zie jullie net hier zo bij de radio staan. Wat, hebben jullie wat geld opgehaald of zo? Ja, wij zijn ook een actie gestart voor Service Request en wij hebben ook geld ingezameld. We dachten, dat is voor een goed doel en doen wij ook even ons best. En wat hebben jullie gedaan dan? Wij hebben Zweedse fakkels gezaagd. En, wat zijn Zweedse fakkels? Stammen hout. En dan maak je sneden bovenin en daar doe je aanmaakblokjes in en dan steek je die aan. En dan brandt dat eigenlijk op van binnenuit. En nog andere klassen hebben op school ook nog gewoon hapjes verkocht. Van welke school? Van Helikon. Helikon aan Lolaan. En daar hebben we een mooi bedrag mee opgehaald. Wat voor bedrag hebben jullie dan opgehaald? Wauw, €1185,95. Ja. Dat is echt heel veel geld. Helemaal geweldig, dankjewel. Ik ben er blij mee, dus... Wauw, nou,
daar kan er weer bij. Arnau, hallo. Je hebt wat geld meegenomen. Hoe kom je eraan? Ja, hoe kom je eraan? Ik bedoel, het is even een rondje over het plein heen lopen bij ons op het winkelcentrum. Jongens, hebben we hier nog wat voor over? We hebben natuurlijk net een goed doel gedaan voor de avondzon. Ik zei, ja, dan moeten we hier ook wat voor doen. En iedereen die gaf gelukkig wat mee. Dus, van de winkels? Dit is van de ondernemers, hebben we 160 euro bij elkaar op kunnen halen. Dus, wauw, helemaal te gek. Toch weer leuk meegenomen, toch? Dankjewel. Ja, we gaan het erin doen. Hier, hopen dat het niet uitwaait. Ja. En jullie ook succes. Dank je. Ik sta hier met Jan Veldhuis voor de reanimatiemarathon van het Rode Kruis hier in het gymnasium. Dan hoef ik eigenlijk al niet meer te vragen wat jullie gaan doen, maar vooral wel waarom doen jullie dit? Nou, wij doen dit omdat wij het een goed doel vinden. Serious Request is sowieso een goed doel. Wij hadden vorig jaar zijn we gaan lopen naar Leeuwarden en we hadden dit jaar zoiets van we moeten het wat groter doen. Nou, aan de andere kant, tweede punt binnen het Rode Kruis, zelfredzaamheid is een belangrijk item. Dus waar zijn wij goed in, is reanimatietrainingen geven. Nou, dat is ook wat wij gaan doen. In de 24 uur gaan we in blokken van 4 uur 162 mensen leren reanimeren, inclusief het gebruik van AED. Het reanimeren, dat is natuurlijk prachtig, maar dan kom ik wel meteen bij het Serious Request deel. Wat gaat het ongeveer opleveren? Het gaat in ieder geval, zitten we nu al op een bedrag van 2000 euro alleen voor de reanimatiemarathon. We zijn ook al met 500 euro voor het lopersdeel. En wij verwachten dat het zeker in totaal 5000 euro gaat opleveren, die twee acties bij elkaar. De tussenstand is net bekendgemaakt op de radio. En dan gaan we even een babbeltje houden met Dirk, want die heeft een belofte gemaakt. Hé, Dirk. Woe! Kan ik je even spreken? Nou. Dat mag. De tussenstand is net bekendgemaakt. Hoeveel was het? Bijna 3000 euro. 2900 euro. Dat is niet niks. Tering zeg. Ja, ik kan het niet anders verwoorden, sorry. Maar dit is echt, dit is fantastisch. Dit slaat nergens op. En nou heb ik iets voorbij horen komen over een sneeuwpoppenpak. Ja, dat sneeuwpoppenpak, dat mag ik nu aan gaan trekken. En Gert weet iets nog niet, maar dat komt goed. Ik zou zeggen, hou die camera erbij. Ja, nou dat willen we wel eens even zien dan. Ja. Dirk die gaat zich even omkleden en dan komen we zo meteen bij jullie terug. So they say there is a war. It's the hardest of all journeys you make. You never fear before you reason. You never question your mistakes. Keep your head up, keep your spine straight when life throws it in your face. So emotional, everybody pretends to rise and fall. Now get your feet up from the surface, free your mind and make a change. All the things you lose in this life only matter at close range. Go be the one you can become right now. Ja, dat was gisteravond. Nu terug naar vandaag. Er waren een heel aantal scholen en het geld stroomde binnen. Nou, keep hem er maar in. Hartstikke idee, applaus hè. En het papier gaat door te doen. Ik ga op de tweede pot. Hartstikke idee, groot applaus dames en heren. Hoe heet jij? Jeske.
Hallo Jeske, hey, jullie kwamen net, jullie zijn van de regenboog. Jullie kwamen net met een check binnenlopen. Voordat je zegt wat jullie hebben gedaan, of hoeveel jullie hebben opgehaald, wat hebben jullie gedaan? We hadden een kerkdienst en daar gingen we hadden twee diensten. Zij ging bij de eerste dienst en ik bij de tweede dienst. Gingen we een tekstje oplezen en aan het einde van de kerkdienst waren allemaal potten en daar konden we met z'n geld in doen. En toen, daardoor hebben we geld opgehaald. Nou, die pot die heb jij bij je, want die hebben jullie net leeg gegooid in de bak. Dat was een lekker geluid, of niet, al dat geld? En dan ga ik het moment aan jou laten, als jij dan even de check overpakt. Maken we er even een beetje een officieel momentje van. Laat je hem nog even niet zien, heel even wachten. En dan moet je eventjes iedereen die omheen staat heel lief aankijken. Dan draai je zometeen in één keer de check op. En of iedereen dan even heel hard gaat klappen en dat jij dan meteen even vertelt hoeveel jullie hebben opgehaald. Deal? Doen? Ga ik even hier staan. Want met basisschool De Regenboog hebben jullie opgehaald. Nou, vertel het maar. 1759,51. Ja, dat mag voor geklapt worden. Wat een enorm bedrag. Kunnen we ontzettend veel voor doen. Dank jullie wel. En succes verder, dames. Hallo allemaal. Van wie zijn jullie? Van welke school? De Fakkel. Hey, en jullie hebben met z'n allen geld ingezameld voor het glazen huisje? Ja. En wat hebben jullie dan precies gedaan? Ik heb mensen in de familie opgebeld. En dan heeft mijn moeder het voorgeschoten en dan betalen ze het wel een keertje op. Dat lijkt me ook heel goed geregeld. Maar hebben jullie allemaal iets anders gedaan? Nou, heel snel. Wat heb je gedaan? Appelflappen verkocht. Appelflappen verkocht. Flessen ingezameld. We hebben een keukenrol en dat is ingesmeerd met pindakaas. En dan door het vogel. Ja, en dan nog een lintje en dan kon je het ophangen. En dan konden mensen kopen? Ja. Kijk, jij had dat. En jij? Collecten. Collecten. En wat heb jij gedaan? Een collecte. Ook allemaal. En dat hebben jullie met een hele grote groep gedaan. Daar hebben jullie heel veel geld mee opgehaald. Ga ik nog heel eventjes. Dan gaan we even mooi de check onthullen, want er staat een enorm bedrag op. Echt super groot. En als al die mensen die daar staan dan zometeen heel even een klein applausje willen doen. Weet je zelf hoeveel erop staat? Oh, weet iemand hoeveel erop staat? Of zal ik het gewoon roepen? Als jij hem dan even heel snel omdraait. Met de fakkel hebben jullie namelijk opgehaald 1821,60 euro. Dames en heren, dank jullie wel. Super goed gedaan. En succes nog eventjes. Jullie hebben bijna vakantie, hè? Oh, jullie hebben al vakantie. Nou, fijne vakantie dan. En dit geld gaan we heel veel mee doen. Dank jullie wel. Tot zover dit eerste glazen huisje report. Om 6 uur zijn we er weer met een nieuw report. En mocht je nou tussendoor die poncho hebben gevonden, kom dan gewoon lekker deze kant op en doneer hier aan het glazen huisje. Het glazen huisje report werd mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven.